Voor de organisatie en acteurs is het duidelijk. Het type lofspel in Riepsterk, maar hoe dan ik trok in. De vaststelling stiert voor september op de planning, maar joet is de officiële start van de repetities. En de acteurs hebben nog doen. Het is voor mij de eerste keer dat ik het doe. Dus ik ben echt wel enthousiast en het is echt heel leuk om te doen. Een week geleden was ik pas vregen van hartstikke zin om mij te doen. Dus nu gaat het niet zo snel en ik vind het nog niet heel spannend worden. Het stik speelt de mouw tussen het mais en dat moet eerst wel shidden worden. Symbolisch gaat joet het eerste shitsie de groen in. In de vroegere tijden was het vrij gewoon dat boeren, als het land werd ingezaaid, er allerlei rituelen voor hadden. En nou, we hebben zo'n ritueel gevonden waarin de shamanen van het dorp of van ons maisvolk de aarde wakker maken om op die manier te zorgen voor een goede oogst. Een protohoriepelofspel ging net toch of wordt verschoten naar Takamir. In Riepsterk dwaren ze het wel aan. Ja, dit is gewoon spannend. En je hebt een fantasie van een maïsveld inzaaien. En er gaat natuurlijk ook van alles in gebeuren. Dat ga ik lekker niet verraden. Maar als je dat dan hier ziet en ik zie hoe ontzettend groot het is. En ik stel me voor dat het mais straks echt 2,5 meter hoog is. Nou, dan hebben we een wereld gecreëerd. En dat is de magie van die voorstelling ook. Dus dat maakt me razend enthousiast. Ik droom hier nu al. Het gaat gewoon. En als het net goed gaat, dan doen we het nog een keer. En als het goed gaat, dan krijgen we een complimentje. En dan wordt er eens een grapje maken. En daarom maak je, dat het heel vertrouwd voelt. Ik ga er super volle zin in. En ja, het is een hele eer om mij te doen.